Uitwerking van opgave 1 van het examen 2017, tijdvak 1. Het zonvolgsysteem. Deze eerste vraag even goed door. Ja, druk op pauze, want ik ga natuurlijk wel gewoon verder. Tekst dus. Ja, dit is een afbeelding ter verdere toelichting. Twee LDS, er zit een schotje tussen. Als het zonlicht er recht op valt, dan krijgen beide LDS evenveel licht. En als het zonlicht er scheef op valt, dan krijgt het ene LDR minder licht dan de ander. De vraag is natuurlijk nog verder. Tom en Jelle hebben een schakeling gemaakt. Ja, die is hier te zien. Ja, ook hier weer druk even op pauze als het te snel gaat. En beide LDS krijgen evenveel zonlicht. Ja, dus de weerstand van beide LDS is gelijk. En dan, en dat is wel belangrijk, wordt gevraagd, leg uit. Ja, dus geen berekening of zoiets, je moet iets uitleggen. Dat er nu geen elektrische stroom door de motor loopt. Nou, wat gebeurt er als er geen stroom loopt? Ja, dan weet je zeker dat er geen spanning loopt, geen spanning staat over de motor. Ja, dus je moet in feite aantonen dat de spanning tussen B en C nul is. Wel, alles is gelijk. Ja, dus deze en deze zijn precies gelijk. R1 is R2. De weerstandswaarde van LDR1 en LDR2 is ook gelijk. En als beide takken gelijk zijn, dat betekent dus dat de spanning over R1 gelijk is aan de spanning over R2. Maar ja, als de spanning, de totale spanning is 7,5 volt. Dus als hier de spanning bijvoorbeeld 5 volt is en hier 5 volt, dat betekent dus dat B en C op hetzelfde spanningsniveau liggen. Oftewel, dan heb je dus geen spanning eruit. En dat is dus alles wat je moest weten. Punten. Ja, ik kreeg 1 punt voor het inzicht dat je inderdaad links en rechts precies gelijk hebt. En daarna dus inzicht dat de spanning over beide weerstanden, of eventueel natuurlijk, je kunt ook naar de LDS kijken, dat die gelijk zijn. En dus, conclusie, dat de spanning over BC gelijk is. 2 punten kon je in totaal halen voor deze vraag. We gaan verder naar de volgende vraag. Hetzelfde schakel nog steeds. Gegeven is dat er een stroom loopt van 100 mA. En belangrijk, er is een grafiek. En grafiek geeft de weerstand van de LDR als functie van de vlichtsterkte. Je ziet inderdaad, als de vlichtsterkte omhoog gaat, dan gaat de weerstand naar beneden toe. Dat is het typisch een eigenschap van een LDR. En meer licht betekent een lagere weerstand. De vraag is, wat is de vlichtsterkte op de LDR? In deze situatie dus, de situatie dat er 100 mA stroom doorheen gaat. Allereerst eventjes, er staat bepaal. En als het staat bepaal, betekent dat je iets moet aflezen. En in dit geval is het natuurlijk redelijk logisch, want er gevraagd wordt de vlichtsterkte en die lees je af uit de grafiek. Oftewel, wat moet je eigenlijk doen? Je hebt nodig de weerstand van de LDR. Ja, want dan kan ik namelijk, als je de weerstand weet, stel je voor hij is 0,3. Dan lees ik af en dan zie je van, dan is je ongeveer 18 keer 10 tot de macht 3 lux. Ja? Oftewel, hier staat die nodig weerstand LDR. Hoe kan ik die weerstand vinden? Nou, gegevens, de totale stroomsterkte is 100 mA. De totale spanning is 7,5 volt. Dan kijk ik naar een stukje van de schakeling. Ik heb hier schakeling, dit is een stroomkring, dit is één stroomkring en je kunt ook deze stroomkring krijgen. Ja, en ze zijn precies aan elkaar gelijk, deze tak en die tak. Dat betekent dus dat de stroomsterkte door dat stukje dus de helft is van de 100 mA. Dus gegeven is dat de stroomsterkte van A naar D is 50 mA. Wat is de spanning over AD? De spanning over AD die is 7,5 volt. Parallelschakeling, de spanning,
He, blijft over beide takken gelijk 7,5 volt. Dan kan ik dus, ik weet I en ik weet U, dus je kunt berekenen de weerstand van AD. Ja, want R is U gedeeld door I, komt op 150 ohm uit. En als de totaalweerstand 150 ohm is, dan zal dus de weerstand van de LDR het totaal wezen min de 50 ohm van R1. Ja, want samen 150, dit stukje 50, dus is dat stukje 150. Kortom, ik weet 100 ohm en ik kan dan aflezen dat de verlichtingssterkte zal nou net iets minder dan 40 zijn. Dus ja, ongeveer een 39 lux. Punten. 1 punt voor gebruik van de wet van ohm, waarbij je voor de stroomsterkte de helft gebruikt van je bron. Inzicht in die serieschakeling, dat de totale weerstand gelijk is aan die 2 opgeteld. En tenslotte completeren van een bepaling, dat is dus dat je het juist hebt afgelezen, geen rekenfouten gemaakt, etc. etc. We gaan verder met de volgende vraag. Er is eerst weer even rustig de tekst door, ja, dus eventueel op pauze drukken. Als je de tekst goed hebt doorgelezen, dan is het belangrijk dat je ziet dat er schaduw valt op het schotje van LDR2. Dus hè, dan krijg je deze situatie. En belangrijker is, dat betekent dus dat de weerstand van LDR2 die gaat omhoog. Ja, want er komt minder licht op. Oké, okay, de vraag die hierbij hoort is overigens, ja, hoe gaat nu een stroom lopen? Gaat hij van B naar C of van C naar B? Nou, de weerstand van LDR2 die wordt hoger. En hogere weerstand, wat geeft dat met de spanning? Dat betekent dat de spanning ook toeneemt. Oftewel, aan deze kant, ja, minder licht, meer spanning. En aan deze kant, nou, zeker niet minder licht, zelfs meer licht. Maar de spanning zal dus hier zeker niet toenemen. Betekent dus dat hier een hogere spanning is dan daar. Ja, dus, het wordt hoger dan die andere tak. En dat betekent dus dat de spanning van punt C hoger is dan die van B. En de stroom gaat van hoog naar laag. Oftewel, het gaat van C naar B. Punten. 1 punt, en die is makkelijk verdiend om je te weten, hè? Dat je minder licht op LDR hebt, dus dat dan de weerstand groter wordt. Ja? Daarna inzicht dat daardoor de spanning aan de rechterkant groter wordt dan die van de linkerkant. En tenslotte completeer van uitleg, dat is dus de juiste conclusie dat de stroom van C naar B loopt. Dit was alweer de laatste vraag van deze examenopgave. Bedankt voor het luisteren en alvast succes bij het examen.